Hallo daar, indien u... Hallo daar, wat de f***, nee. Hallo daar, even van hand verwisselen. Oké. We zijn eigenlijk al een week en half, of ik ben hier al een week en half in Finland. Jullie zijn al een week en half in België, of nee, of waar je ook kijkt naar deze vlog. Like en subscribe. Dus ik ben hier al een week en half, maar ik heb nog altijd niet aan jullie getoond waar ik verblijf. Ik heb nog altijd mijn nederige stulpje niet aan jullie getoond. Dus, ja... Dat is het plan eigenlijk. Dat ga ik nu eigenlijk aan jullie tonen. Ik toon nu aan jullie waar ik verblijf. Ik heb ook heel professioneel of heel slim, heel sluw van mezelf. Ik heb gewacht tot mijn twee huisgenoten weg zijn. Zodat ik het verblijf helemaal op mezelf kan tonen aan jullie. Ja, oké. Okay. De twee huisgenoten stel ik misschien ooit wel nog eens voor. We beginnen heel gemakkelijk. Oh my god, oké, okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! Wait. Hier, dames en heren, komt u binnen. Dan hebben we een spiegel. Hallo daar. Outfit is dankzij Zara. We hebben een witte t-shirt met een sportbroek met zwarte pantoffels. Dat is eigenlijk heel professioneel gedaan. Oké, dank wel. Dus dan komen we binnen. We hebben een heel kleine hal met een schoenenkast. Een rek met jassen. En dan, dames en heren, komen we toch in wat men noemt mijn domein. De keuken. Ja. Wat kunnen we hier doen in de keuken? Kunnen we dus eigenlijk dingen maken om te eten. We kunnen daar ook eten. En we hebben ook een koelkast. Heel belangrijk. Dat hebben we hier dus in de keuken. Heel mooi, heel prachtig. Nu, jullie vragen zich waarschijnlijk wel af van Maximiliaan, jij eet normaal zo gezond. Lukt dat daar ook? Ja en nee. Ik eet er volgens het principe van if it fits your macros. Wat is dat eigenlijk? Ik eet op dagelijkse basis nu momenteel 2200 calorieën. Wat betekent dat ik dus eigenlijk, wat doe ik hier? Ik eet hier eigenlijk mee met mijn huisgenoten. Dus dat is normaal eten. Dat is spaghetti, dat is croque-monsieur, dat is ik weet niet wat. Maar wat doe ik dan wel? Ik zorg ervoor dat ik een grote hoeveelheid proteïne binnen heb. En dat ik eigenlijk ook stop met eten als ik al mijn calorieën binnen heb. Wat doe ik dus eigenlijk meestal? En ik werk dus eigenlijk ook via een systeem dat noemt intermittent fasten. Wat is dat dus eigenlijk? Ik sla mijn ontbijt over en ik begin pas te eten rond 1 à 2 uur 's middags. Wat betekent dat ik dus eigenlijk extra calorieën over heb voor eigenlijk het iets ongezondere eten aan te kunnen. Tot nu toe valt het nog mee, ik ben nog niet bijgekomen. Ja, het is prachtig, maar tot zover het informatieve gedeelte van deze video. Ik gebruik mijn lidwoorden volledig verkeerd, maar het kan me niet schelen. You are such a badass! Gaan we over naar het volgende gedeelte van het huis, of van het appartement. Hebben we een living. Ja, een living met zetels, een tafel, ruiten en een tv. Momenteel ben ik aan het Netflix en het chillen, maar dat is niet waar. Momenteel ben ik aan het vloggen, maar wanneer het vloggen gedaan is, ga ik terug verder Netflix en chillen op mijn alleen. Hello darkness, my old friend. Het andere gedeelte hebben jullie eigenlijk al gezien. Dat is het balkon. Daarop heb ik gefilmd de vorige keer van de vorige vlog. Deze kunnen jullie nog altijd bekijken op mijn kanaal. Dit is het uitzicht vanuit de living. Heel mooi, heel prachtig. Wij zelf verblijven in Tikkurila. Het is eigenlijk een stadje verwijderd, of een paar stadjes verwijderd van Helsinki. Kleine 10 minuutjes op de trein tot aan Helsinki. Maar we zitten heel dicht bij de stageschool waar ik les moet geven, dus dat is perfect. Achter deze deur ligt de kamer van de vrouwelijke huisgenoot. Ik heb geen idee of we die eigenlijk mogen tonen. Ik heb er toch voor besloten om deze kamer te tonen. Dit is eigenlijk heel normaal. We hebben één bed, twee bed waar we eigenlijk alle veiligheid op leggen, plus valiezen. Toegang tot het balkon. En dan na deze schuifdeur hebben we natuurlijk ook nog onze kamer. Hier slapen ik en mijn mannelijke huisgenoot in twee aparte bedden wel. Dus dat is het bed van de mannelijke huisgenoot. Dat is mijn bed. Zoals u kunt zien ben ik een heel ordelijk persoon. Ja. En dan hebben we eigenlijk nog één iets over dat ik zeker aan jullie wil tonen. Is eigenlijk dat eigenlijk wat ik niet had verwacht dat ik ging hebben. Dit, dames en heren. Nu, ik zie je al denken. Nee, ik bedoel niet de badkamer. Badkamer is inderdaad logisch dat we dat hebben. Maar ik heb nog iets helemaal anders. En dat is dat daar, dames en heren. Wij zijn in het bezit van een sauna. Het geluid dat u hoort is de wasmachine. Ik ben het bedden goed aan het wassen. Wij zijn dus eigenlijk in het bezit van een sauna, dames en heren. Ja. Ongelooflijk. Wat doe ik dus eigenlijk? Ik ga trainen meestal. En na mijn training neem ik een lekker warm saunaatje. Lekker zweten. Heel prettig. Heel leuk. Dat is dus eigenlijk de heel leerrijke en heel aangename tour van ons appartement. Ja. Boom. Overgang naar 3 à 4 dagen later. Inderdaad, dat is het voordeel van vloggen, dames en heren. Ik moet niet verplicht op één dag een volledige vlog maken. Ik kan het over verschillende dagen maken. En het lijkt alsof ik tijdreis. Ja, inderdaad. Dat was eigenlijk een heel korte rondleiding in mijn kribbe. In my crib. MTV Cribs, yo. Dat was eigenlijk de rondleiding. Zoals jullie kunnen zien is er eigenlijk heel iets belangrijk veranderd aan mezelf. Het is eigenlijk iets wat onmiddellijk opvalt. Ik draag een bandje en een marcelletje. Inderdaad, ik ben gaan trainen. Ik kom net terug van een schoudertraining. En ook mijn haar is geknipt. Dat kostte 38 euro. Schandaleus, maar
De haartjes liggen nu wel on fleek. Dat is altijd positief. En dat was het eigenlijk voor deze video. Ik weet het, deze week 2 video's. Wow, prachtig. Het is een mirakel. Prijs de heer. Maandag zijn we gegarandeerd terug met een nieuwe vlog. We gaan niet naar Helsinki deze keer. We gaan naar een stadje waarvan ik de naam miraculeus ben vergeten. Maar jullie zullen het maandag zien. Ik weet het morgen. Jullie weten het maandag. Maar het zal toch een heel leuke vlog zijn. Een heel interessante vlog. Het zwarte ding dat jullie in het hoek van het scherm zagen was trouwens een microfoon. Nee, nu kan ik naar het schermpje kijken. Nu kan ik naar mezelf kijken dat ik er mooi op beeld sta. Maar dat was eigenlijk voor deze video. Het is geen vlog, het was eerder een informatieve video. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Jullie mogen altijd liken en subscriben. Liken doe je door op dit duimpje te drukken. Subscriben doe je door op het rode doosje te drukken waarop subscribe op staat. Dat mag je altijd doen. Het helpt het kanaal ongelooflijk veel uit. En het is heel leuk, het is heel prettig. En dat was eigenlijk voor deze video. In de descriptiedoos ga ik ook een link naar mijn Instagram en Facebookpagina zetten. Dat zijn eigenlijk 2 sociale media platformen waar ik foto's op laat. En dat gaat het eigenlijk zijn voor deze video. Dank wel voor het kijken. En ik zie jullie maandag. Tot dan!